Tjerk Pieter de Vries is oorskoot en hij zal vertellen over de nieuwe productie De Zonnekoning van Dokkum. Want in september 2026 vormt de Bonifaciuskapel in Dokkum het decor voor een opvallende nieuwe muziektheaterproductie. De Zonnekoning van Dokkum. Dit is een voorstelling vol humor, historische verwijzings en bewust theatrale oerdreuwing. Het stuk vertelt het verhaal van Julius Schelto van Aitsema, 18e eeuws burgemeester van Dokkum en in zijn tijd de rijkste man van de stad. Van Aitsema is die bekend om zijn flamboyante levensstijl, zijn leefde van status en zijn haast vastelijke zelfsbeeld. Eigenschappen die hem in de lokale skiertnis de bijnaam Zonnekoning van Dokkum opsmieten had. Het muziektheaterstuk broekt zijn leven en karakter als inspiratie voor een satirische en eigentijdse vertelling der Dokkumerskiertnis in vermongen wordt met Shakespeareaanse grandeur. Over het ontstaan van deze productie, de historische figuur efter het verhaal op het toneel, praten we met Tjerk Pieter de Vries. Welkom. Dank u wel. Ik kan het haast net mooi vertellen als Dailio. Het is een hele mooie vol inderdaad. Want de Zonnekoning van Dokkum, het draait om een burgemeester met een flink ego en een voorleefde van pracht en praal. Wat maken dat je hem toch dit met een muziektheaterstuk worden? Wij hebben heel lang aan het ziekje geweest, eigenlijk in het begin van het jaar van wij de komende theaterstuk doen. En op een gegeven moment toen hebben we sprutsen met Wader Banga. En die kan mij dit verhaal eigenlijk op proppen. En dat we eigenlijk voor ons wel we het gevoel van hey, hier zit een nieuw verhaal in. Wat Dokkumers nog net kennen. Wat onbekend is. En werd wij een heel mooi theaterstuk voor mij te keren. Ja, want hij is echt de schreeuwer van de Furie van Dokkum. Wat dus echt een heel groot succes weer. Bouke Aldenhof is een schreeuwer. Ja, Wander Banga, dat is altijd de persoon die het Dokkumers en de historie een beetje zorgen dat goed komt. Ja, aha, zo. En wie dat ik van hem, dat je hem toch, omdat de Furie van Dokkum zo'n groot succes wie wij zetten het erop, wij willen weer iets nieuws op een plank brengen. Ja, maar hij eerst na de productie moesten we wel even een paar weken bijkomen. Want het was echt wel een het was best wel heel erg groot. Het had een prutte tier te kosten. Maar als je er dan op rondzoekt, dan wil je eigenlijk voortweg enthousiast. Ja. En nou, daar zitten we natuurlijk ook al samen met de audities van de professionals hebben we juist er gewoon. Dus juist stapten we binnen in de kapel en het viel de voortweg een beetje als thuiskomen toch? Ja, want hoe wie dat? Juist voor de professionele, voor de haatrollen eigenlijk. Je wien op ziek naar naar Julius en naar zijn vrouw? Ja, zijn tweede vrouw. Zijn tweede vrouw. Ja. En hoe heet die tweede vrouw? Antje. Ja. En is dat lukt? Ik had juist de telefoon gekregen en ze had ze me zijn, we hadden onze hoofdrolspeler phone. En kist er meer over vertellen? En meer had ze me nog net waar te vertellen. Is dat echt weer? Dat is echt weer, want ze wint denk ik maak ik mijn moeder hier voorbij praten zo. Oh ja, dat is heel jammer, want ja, we bijden natuurlijk al wel wat uit te lokken in, dat meesten krijgt even hun naam, maar dus daar is dus net om helpen. Helaas, daar kan ik je net om helpen. Nee. Scoop. Humor speelt ook een hele belangrijke rol, maar door vertelde correct ook. We hebben ook de inclusiviteit voor mensen die het slecht horen binnen, slecht ziend. Kist daar wat over vertellen? Ja, wij de vorige keer, met deze vorige productie, hebben we natuurlijk een hele grote rolstoelers binnen gewoon. En wij zeiden, kunnen we dat net wat breder loeken. Wij willen namelijk dat het theater van z'n volle mogelijk meest toegankelijk is. En zo kwamen wij terug bij het theater. Die hadden al nog het draaien heel veel proberen om blinde mensen, slechthorende, dove mensen bij theater te krijgen. En zo dachten wij van, hey, dat willen wij ook. En dus wij binnen het theater geweest om te jaren hoe zij dat doen. En nou binnen wij in contact met een aantal stichtingen, dove tolken, die het ons helpen kunnen. En er komt nog een orenstichting bij Shin die het ons helpen om een audiodescriptie te doen. Dus die kunnen de blinde mensen eigenlijk vertellen wat er op het podium nou echt gebeurt. Zodat ik zij het mij beleven kunnen. Ja. Dat is wel heel bijzonder. Ja, zo hopen we gewoon dat we nog weer meer mensen bij het theater kunnen krijgen. Ja, en dit is natuurlijk een hele organisatie. De audities van de Haatrollen bin West. Maar ja, er zijn natuurlijk ook heel veel orenmeesten die een bijroltje bij de muziek doen. Hoe komt dat?
Ja, wij hadden, vermoed ik, best zo'n 40 tot 60 mensen nodig in het koor, in het meisspelen. Dus ja, we hadden echt een hele club mensen nodig. En vanuit Joodmenu's audities kun je daar voor op, Jan. Dat is 21 januari, de waasje midje en de waasje juni. En waar kun je meesten hun op, Jan? Dat zij denken, nou, hier moet ik echt bijwezen. Als ze naar onze website gaan, nofproducties.nl, zit er een hele grote gele knop. En als ze daarop drukken, kun je hun gegevens achterlaten. Oké, en met meesten, nou ja, goed, als je in de koor was, maar natuurlijk toch wel een beetje jongen kennen. Ja. Met meesten nog orenkwaliteiten, ha? Nou, ze had toch wel een beetje. Het is best wel tijdintensief. Dus Ja. er maakt er wel tijd voor natuurlijk om die repetities te doen. En om ook die 2 weken zelf. Je moet alle jongen meespelen. En die paar weken daarvoor hebben we ook een heel aantal doorlopen. En, dus het is best wel tijdintensief. Dus ik denk dat dat ook wel belangrijk is. Dat je daar tijd van vrij hebt. Ja, dus als tijd en heel volle zin haast, dan zoek die zeker op, Jan. Doe hier nog een aanvraag. De woe dus graag Bohemian Rhapsody van Queen jerlitten. Waarom? Dat is een nummer wat aanstaan in het theatersteek voorbij gaat komen. Dus om al een beetje een voorproefje te Jan van wat voor zweven zetten, liep me dat een heel mooi nummer om nog even te draaien inderdaad. Ja. Nou, Tjerk Pieter, dank voor je komst naar de studio. Heel veel succes met alle voorbereidingen, tareringen, met alles. Ik hoop dat er heel veel mensen hun opjangen om auditie te doen. De haatrolspelers die ben wel bekend, maar net bij die, ik net Helaas. bij mij. Maar dat zal aanstaan ik zo gauw mogelijk komen. Dus houd de website nofproducties.nl in de gaten. En dan wens ik je daar een heel groot succes. En nou ja, dan komt nou het nummer Bohemian Rhapsody van Queen.